Ja, en dan ben wij aangekomen en dat je meisje op de camera's nou. Wij zitten hier geweldig helemaal in de blommen. Ik kan ze net tellen, maar ik schat dat er wel nou... Pak een beet, wel een stuk of 15, 20 planten zien. En daarachter zit Sjoerd. Sjoerd, goeiemorgen. Morgen. Dan goeiemiddag, mag ik zeggen. Ja, goeiemiddag. Het gaat alweer snel. Ja, het gaat alweer snel. Hey, du hebt een heel soort blom meegenomen. Nou, er komt elke eerste sneur van de maand best op u in de studio. Ja, om wat te vertellen over alle soorten van blommen die er binnen. En ja, nou, ik heb het al heel vaak zien, maar volgens mij is er nooit zo vol mij, jongen, of wel? Nee, is het dan meer dan vorige keer? Nee, vorige keer. Ik kom maar misschien wel ietsjes meer, maar... Ik maak dan ook nog een keuze, maar ik hoe de hele studio weer vol zetten. Dat staat vol helemaal. Maar ja, ik maak keuzes, maar het lijkt het prachtig. Maar beperkt. Ja, het lijkt het prachtig. Hey, wat hast al je mij nog? Want ik herken net Safvolle, maar daar best expert. Ik zou in ieder geval hiervoor hebben wat liefst gezet als lavendel. Maar ja, we zitten in de tijd van die, alles zit in het blad. Ja. En het begint echt al hier te bloeien, denk ik. Ja. Nou, dat is toch prachtig. Dan ik heb veel blijven inhekje op deze. Dit is de Gaura en de Nederlandse naam is de Prachtkaars. Oké, ja. Hoe mooi is dat? Ja. Die er in het roze en in het wit. Die kist nog volop zinnen. Hele lange bloeier. En een beetje op een droge, schrale groen. Ik reed van hem Jan naar Trof in Waarden heen. De meeste die hebben al jaren vol in de tuin. En dat is die nou eigenlijk begint er weer in bloei te komen. En dat bloeit echt naar december haast daar. Dus echt super mooie vaste planten. Hey, wat zei schrale groen en droog? Nou, ja, het lijkt wel eens steeds droger. Binnen het nou al die planten die daar echt zien kennen? Of zei je van, ja, ze moeten wel wetter hebben? Ja, ze moeten altijd wetter hebben, denk ik. Ja, maar de lupine bijvoorbeeld, die maakt juist wel weer op hele droge groen staan. Oké. Een beetje zonnige groen. Maar dat die op hele rieke groen staat, voedzame groen, dan komt er na de winter eigenlijk net meer op. Die houdt gewoon van weinig voeding, droge groen. Dan doet hij het best. Oké. Ja. Hij is daarnaast die mooie roze in het hoekje zit echt hier maar heel lietse bloempjes. Deze lietse? Ja. Dat is een begonia. Oké. Binnen de hangbegonia's. Binnen echt tropbloeiers. En hoe staat eigenlijk de derde blom net uit te zieken. Dat is het mooie van deze. En als deze ben nou net super groot, maar als die nou in het pot zet, dan ben je echt van het zomer ben je gewoon 50 centimeter tros. Nee, en dat bloeit met erop. Dat is begonia waterval. Maar als het groot is, dan is het een waterval van bloem. Ja. Maar hoe is de derde bloempjes net uit helemaal? Nee. Ja, als 4 rekels wisten, maar dat vroeger moesten we de derde bloempjes uit helemaal konden naaien bloeien. Ja, maar dit is zelfschonend nemen ze dat. Dus de blom valt eraan en hier maakt het geen sier doen. En daar houdt er gewoon de kracht om bij de naaie blom te maken. Oké. Die grutte, wat is dat? De Afrikaanse lelie, de Agapanthus. Ik ga je de blauwe en de witte meenemen. Volgens mij zei ik zet hem in de tuin en dan verdwijnt er. Maar hier is een beetje wintergevoelig. Die mag hem even, als hem in de tuin haast. Ik ben al wat op een droge plakje staan, maar ik ben net te droog. En als hem dan in de winter mooi aardekt, dan komt er elke keer bij. Of dus zet hem in een pot en dan pak je de pot op en die zet in de winter naar binnen. Ja. Dan kan je hem heel goed doorhouden. Maar als je hem net zo in de tuin zetten en er niks aan, dan verdwijnt hij. Je moest er wel oppassen. Ja. En deze vind ik zelf ook heel mooi. Dat is eigenlijk een soort neesoort. Het is Allium lavender bubbels. Het is een sierui. We kennen al die sieruien met die hele grote pezenblommen. Ja. Die ben nou eigenlijk haast een beetje uitbloeid. En dit is een vaste plant. En die houdt eigenlijk het mooie groene loof. Als die grote pezenballen hebt, dan komt de blom en dan worden de bladeren weer eigenlijk te lelijk. Die ben nou eigenlijk uitbloeid. Maar deze die begint nou te bloeien en die bloeit echt om oktober daar. Super winterhut. Okay. Dus dat ik in pot zet, die pot mijn peer hier, dan is dat helemaal vol en dat bloeit met trouw. Dat is echt een aantrekkingsbron voor prutte hommels en bijen en vlinders binnen de gek op. Dus het is echt een aanrader om die te doen. Maar die is gewoon steenlitten, die hoeft er net uit. Nee, en dan heb je nog de Salvia Hot Lips. Echt super mooi. Dat is ook weer zo'n soortje. Die bloeit nou en ik woon een nacht vast in december. Dit is dan de reden, maar die had in het wit, in het blauw, lichtblauw, had in hele prutte verschillende soorten. En dan kom ik elke keer weer meer soorten bij. Super mooi. Ja. Nu ben ik hier nog een beetje soorten naar je mijnen, maar dat je wat langer bloeit. Ja. Daardoor heb ik deze pluimhortensia meenam. Dit is Little Petite Star. Dan gaat de pluimhortensias, de gewone soorten, die worden al een meter. Ja. Oorlmeter, 2 meter heeg. Dit soortje die wordt maar 50 centimeter heeg en 80 centimeter breed. Dus dat is
Oh, dus die wordt breder in plaats van heger. Ja, oké. Ja. Maar dit is nou net, wat zei 100 centimeter? Dit is nog geen 100 centimeter. Nee, 50 centimeter heger ongeveer. Ja. Nou, hij is nou een centimeter of 30, dus je wordt een beetje heger. Er komt nog wat bij. Ja, en het soort, hier begint eigenlijk een beetje wit en dan kleurt de blom wordt naar groen en dan wordt er mooi reed. Eigenlijk is er haast 4 maanden blom van. En die kennen gewoon wintersteenblauw. Gewoon wintersteenblauw, ja. Elk snoei in het varie waarschijnlijk of net. Nou, het is een werk zo, dus het is net heel bord snoeien. Okay. Maar denk van, ik vind hem alsnog te groot, ik kies hem altijd nog even. Ja, oké. Ja. Je ik dan de Afrikaanse lelie en dan ga ik daar de Indische prachtrie, de Canna. Ja. Dat is een lange bloeier. Ja. Maar als die in de tuin zet, in de pot wordt die misschien een meter heeg, maar in de tuin, als de viatel ruimte krijgt, dan kan die wel een meter, 2 meter heeg worden. Dat bloeit ik weer ontzettend lang terug. Er zit een reer, zit knap in, maar er zit één reer blom. Die ben er in verschillende kleuren, of is dit één kleur? Nee, dat is gele, oranje. Okay. En dan alle kleurtinten die er wat tussenin zitten, dat is er wel. Maar dit wordt dus heel groten, als ze hem uit de pot bij hebben. Ja. En die kist dan ook weer in de winter, in de jas, dat het blad een beetje in één keer vast roert. En sinds het wordt het blad zwart. Is met 10 centimeter recht aanknippen en je maakt een soort knal in de grond. Dan kist die eruit halen en die zes droog fjord in de winter. En dan kist hem in de mei dit weer op in de tuin zetten. En dan groeit er gewoon weer terug. Super makkelijk om te halen. Dus daar hast dus in die zin net heel veel werk van. Nee. En dan ga ik die roze naar mij nam. Ja? Ik heb hem tinkels 2 keer meenam. Het is dit tuingerbera. Is eigenlijk laatst die steeds populairder. We hebben hem nou ook op parkeerterrein gezet. Als bij ons het parkeerterrein opriest. Ja. Alle kleuren trommelkan erin. En het bloeit maar terug. Het is gewoon echt super vrolijke plant. In de blom. Ik denk net dat die lelijk wordt. Nee. Op een gegeven moment je het kopje hingen en dan knipt ze hem eruit. Maar tot die het dan maar dan kan er wel een Ja. Dat gaat gewoon terug. Ja. Nou, alleen mij, dan kist hij nou nog in de tuin zetten? Alles is gewoon plantje. Dat maakt het nou niks uit. Nee. Oké. Nou ja, het is nou juni vanzelf. Dus, maar ja, goed. In beeld zegt het in het varie er altijd. Maar dat maakt het met dingen. Nee, maar alles wat in pot zit, is gewoon een tropplantje. En maar steven met een plantje even goed wetter erbij doen. En dan komt het goed. In sommige soorten even niet namer wetter, even dompelen. Ja. Dat ze even goed volzogen en dan in de grond zetten. En dan hoeft het sabot net om te denken. Nou, hier krijg je een beetje over van, het is gewoon droog. Hè? De tuin binnen droog. Ja. Nou, die ene keer de beter horen de oren. Dus we moeten wel sproeien. Of? Van de week wie een week ergens bij een klant in de tuin. En dan moesten we gaten graven. Wie we op 60 centimeter dan hebben we nog geen wetter. Dus het is echt wel droog. Maar als je bjemmen die er al hier lang staan, die hadden we altijd heel diep, die hoor je geen wetter. Ja, maar plantjes in blombakken, daar kun je maar even om denken. Ja, precies. Van de week hebben we op je beste dikke buien hoor, maar dat ben dan buien en dan is het oer en dan is alleen de bovenlaag een beetje. Ja, daarom, dat het 10 millimeter valt, dat is een centimeter, de bovenste centimeter is weer. Maar die wiatels zit natuurlijk volle dieper, dus het frist even lekker op, maar de plant had er net genoeg gewoon. Nee, dus we moeten er gewoon vol om denken. Ja. Nou, gewoon maar dit is gewoon heel fleurig en vrolijk heel. Ben je nog dingen bij van die size, die vind ik extra mooi. Ik zelf even zit, die achterste erbij, die links, dat vind ik wel hele mooie dingen. Ja, super mooi. Ja, mooie grote planten. Ja, ik zie deze nog, de koolpalm, ik naar mij nam. Superleuk. Het is een beetje een Ibiza-stijl, op het terras mee zit binnen. Vrij goed plant, maar hij groeit wel snel en hartstikke snel resultaat. Ja. Nou, Sjoerd, wij zijn wel rare wies worden en dat is hier heel vrolijk. Door neemt direct alles ervoor. Dan zit hij weer in die kille studio. Maar we kennen het stil, maar we komen meer gasten vanzelf. Maar ik wil je in ieder geval bedanken, Sjoerd, voor die bijdrage aan dit programma. En tot de volgende maand. Tot de volgende keer. Ja, hoi.